Goedenavond, welkom. Hallo. Leg maar neer. Ik zie dat jullie het papierloze bureau nog niet hebben uitgevonden. Hoi, Leon. Hoi, Leon. Kevin. Oké, nou dat ga je vast allemaal uitleggen. Ja? Ben je klaar Goed. voor? Zeker. Oké. Beste jury, ik heb een probleem. Tentamen van morgen, dat ken ik nog niet. Had ik maar een samenvatting. NOI zorgt ervoor dat dit soort problemen niet meer voorkomen. NOI spoort mensen aan documenten online te delen. Hoe doen wij dat? Bij ons krijgt de gebruiker betaald. Maak gratis een account aan, upload je document, stel zelf de verkoopprijs vast en zodra jouw document gedownload wordt, krijg jij betaald. Samenvattingen, spellen, muziekstukken of de handleiding hoe je de lead of jury kunt overtuigen van jouw idee. Je kunt zo gek niet verzinnen of jouw document heeft waarde voor anderen. Juist doordat mensen beloond worden, wordt het aanbod documenten alsmaar groter en groter. Beste jury, mijn probleem is opgelost. Mijn tentamen van morgen, dat ga ik halen. Mijn samenvatting staat nu online. Willen jullie ook morgen geld verdienen met het werk van gisteren? Zet dan vandaag nog jouw documenten op NOI. Dank jullie wel. Je kunt ook gewoon je stof leren natuurlijk. Ja, soms schiet het erin. Hè. Dan moet je in kerkraden zijn voor te pitchen. En, Blame us. Ja. Ik heb al Marktplaats. Daar kan ik toch alles vinden wat ik maar wil vinden? Ja. Of geen documenten? Wij zijn inderdaad ook een marktplaats. Maar wij richten ons dus op documenten. En die vind je daar niet. Hoe ver zijn jullie met je concept? En hoeveel bezoekers heb je? Hoeveel verkoop je al? We zitten nu op 2.000-3.000 bezoekers per maand. Ja, we hebben al een aanbod van 400 documenten. En het mooie om te zien is dat ze ook al daadwerkelijk worden verkocht. Je hebt een aantal concurrenten. Daar staat ook al veel meer content op. Hoe gaan jullie het toch onderscheiden? 75% van de verkopen die gaat naar de verkoper. Wij pakken maar 25%. Wat je ziet bij andere aanbieders is dat die veel meer pakken. En een ander punt is van de concurrentie is dat die zeg maar, documenten inkopen. Dus die vragen aan studenten van schrijf voor ons een document, wij gaan die verkopen en jij krijgt maar eenmaal het bedrag voor jouw document wat je creëert. Wat wij zeggen is van, jij bent de verkoper, zet op ons document en jij verkoopt zo vaak als jij wilt. Dus als jouw document goed verkoopt, ja, verdien jij gewoon meer. En niet ik alsgene die gewoon het document koopt. Ik heb een vraag over de kwaliteit. Want als student wil ik natuurlijk vooral iets kopen waar ik ook het tentamen mee haal. Ja. Hoe controleren jullie nou, bewaken jullie de kwaliteit van wat je te bieden hebt? Nou, een klein beetje begint natuurlijk bij dat accepteren van de documenten. Dus wij zien van dit is echt rotzooi, hier kan niemand iets mee. Als iemand dat zou kopen, dan zou hij zich echt bedrogen voelen. Dan laten we het niet toe. Wat heb jij door? Iemand vierdejaars economie 3 werkstuk Nee. en je denkt, oh dat is al pagina 16, zie ik een voetnoot die niet klopt. Als iemand bijvoorbeeld een samenvatting van economie 3 wil uploaden en hij heeft 4 blanco pagina's ertussen en hij beweert van dit is een complete samenvatting, maar uiteindelijk staat er maar 1 hoofdstuk in, zoiets, daar kunnen we wel op controleren. Waarom laten jullie de gebruikers, de kopers, niet een waardering geven? Ja, ik was nog eigenlijk niet klaar met mijn verhaal. Inderdaad, wij hebben een sociaal controlefunctie. We werken met sterretjes en met reacties. En dan nog een derde punt. Het is slim als verkoper om een preview te selecteren. Je kan de koper gratis inzien en dan zie je al eigenlijk van, nou is dit wel iets voor mij, is dit waar ik nou op zoek ben. Dank jullie wel. We gaan een nieuw document maken, het heet Juryberaad. Tot ziens. Heel goed. Zo, en? Liep het zoals verwacht? Ja, het was pittig. Er waren goede vragen gesteld door de jury. We zagen natuurlijk al een beetje aankomen, we hadden goed voorbereid welke vragen we konden verwachten. En veel vragen kwamen ook die we verwacht hadden, maar toch scherp van de jury. Een leuk initiatief. Ik vind een beetje een mistig verdienmodel. En ook ik heb nog geen duidelijk beeld hoe dat zij van de huidige situatie inderdaad naar die tienduizenden bezoekers gaan groeien. Dus ja, dat is een vraagteken voor mij. Ik vind het ook een geweldig leuk idee, vooral omdat ze in hun
businessplan een stapje verder gaan dan alleen maar die samenvattingen en die college-dictaten. Namelijk alle zelf gefabriceerde documenten. Op zich, het verdienmodel wat erachter zit, dat vind ik wel heel interessant en heel goed. Alleen de uitwerking daarvan in een businessplan, daar ontbreekt het nog aan de fundamentele zaken. Ja, zeker. Ik vind het wel van de digitale concepten die ik gezien heb, vind ik het wel een van de meer kansrijke. Ja. Dus op zich zitten die jongens natuurlijk goed in de doelgroep. Dus als het goed is, kunnen ze daar ook denk ik best een goede start maken om dit te doen. Het heeft ook op zich financieel weinig kapitaal nodig. Het hangt alles vanaf van hoe je dat viraal weet door te zetten. Ja.